Zo, en zo liggen we weer in de sluis van Stavoren voor de eerste oversteek over het IJsselmeer naar Enkhuizen. Nou, daar gaan we dan. De sluis uit, IJsselmeer op, richting Enkhuizen. Ontjent Stavoren, Ontjent Friesland. Zo, de Genua staat er weer bij. Wind is jammer genoeg toch iets anders dan verwacht. Dus we moeten scherp varen naar de overkant. En het laatste stuk helaas tegen wind in. Maar het is niet anders. Aankomst Enkhuizen rond 12:30. We zijn nu vanwege de wind in een rechte lijn van Stavoren naar Medemblik gevaren. Bij het Rode Kruisje over een half uur maken we een slag naar het bakboord uit om weer aan te zeilen op Enkhuizen. Verwachte aankomsttijd is ongeveer 2 uur. Over enkele ogenblikken gaan we door de wind naar het volgende waypoint. Klaar om te wenden. Ree. Ja, het is moeilijk filmen en door de wind gaan in je eentje. Maar we kijken hoe het gaat. Nou, we zijn weer door de wind. En nou straks nog even het zeil een beetje bijstellen. En we laten nu dus Medemblik weer achter ons aan stuurboord en varen nu op Enkhuizen aan. Het is natuurlijk een beetje een rommelige film geworden. Maar ja, en de filmcamera bedienen en je zeil aantrekken, de schoten vastzetten. Ik heb maar 2 handen, dus ik heb er geprobeerd nog wat van te maken. Maar goed, de zaak staat weer en we varen nu op Enkhuizen aan. Zo, de rust is weer teruggekeerd. Het zeil staat weer goed. En recht op Enkhuizen aan. Daar gaan we in de buitenhaven ankeren. Zo, we gaan nu de Genua naar binnen halen. Want we zijn er bijna en de wind raakt een beetje op. Dus dat is altijd wel een zwaar werkje, want het is een behoorlijke lap zeil. En dat kost een hoop kracht. Maar goed, ik moet deze dus naar binnen halen. En aan de andere kant zorgen dat ik de lijn vasthoud, zodat hij netjes strak oprolt. En daar gaan we dan.
En voilà! Het zeil is binnen. Dus, zoals je ziet, Genua is netjes opgerold. Zo, we naderen Enkhuizen. En die heeft ook net een slag gemaakt. En laat ik nu even voor ons langs gaan. En die gaat hier waarschijnlijk nog een slag maken om de geul bij Enkhuizen in te lopen. Wat een mooi schip. 28 meter lang. Nou, en zo zijn we achter het anker in de Compagnieshaven. Bij het Scheepvaart- en Openluchtmuseum. En de Compagnieshaven heeft een baai waar je voor anker kan liggen. Er staat wel een bord dat je moet gaan afrekenen bij de havenmeester. Maar dat heb ik nog nooit meegemaakt. Dus dat doen we maar niet. Zo, het is zaterdag. En we zijn vertrokken uit de Compagnieshaven waar we 2 dagen voor anker hebben gelegen. Op weg nu naar het Naviduct. Dat is de sluis voordat we weer het zuidelijke deel van het IJsselmeer opgaan. En regelrecht in 1 rechte lijn langs het Paard van Marken naar Amsterdam varen. Nou, we liggen in het Naviduct sluis. Dat is de sluis die het noordelijk en het zuidelijk deel van het IJsselmeer verbindt. Het is heel rustig. Er lag 1 bootje voor me. En er komt er net 1 binnenvaren nog. Dus dan gaat de sluisdeur waarschijnlijk open. En dan gaan we aan het laatste stuk beginnen. Zo, we zijn op het zuidelijk deel van het IJsselmeer. Het mooie weer is opgehouden. Het is een grijze bewolkte dag. De verwachting is wind uit het noorden 4 tot 5. Eindelijk heb ik een keer de wind zoals ik hem hebben wil. Nou, daar heb ik de hele reis op moeten wachten ongeveer. De Genua staat weer bij. En we lopen nu op 1 rechte lijn aan naar Amsterdam. En dit is de route die de Asmara momenteel volgt. Boven in beeld zie je net het scheepje, het zwarte symbooltje. We varen nu op het Rode Kruisje af en vlak voor Amsterdam maken we nog een klein slagje Amsterdam in. De wind is langzaam aan het shiften een beetje naar noord-noordoost. Dat is alleen maar gunstig voor mij. En hij is nu 4 en ik denk dat hij nog wel gaat aantrekken in de buurt van Amsterdam tot misschien wel 5, 6. Maar dat gaan we beleven. We hebben net een gijp gemaakt, omdat we de koers wat meer naar Amsterdam moesten verleggen, wat meer naar het westen. Dus de Genua staat nu aan bakboord. We zijn op dit moment aangekomen bij het Paard van Marken. Dat is een markant punt op het IJsselmeer. En dat betekent dat we nu het grootste deel van de reis over het IJsselmeer achter ons hebben. En hier vandaan is het nog ongeveer 2 uur naar Amsterdam. Gaat het allemaal goed, Simba? Ik word ineens overvallen door een stel kanovaarders. Na deze kanovaarders zijn we uiteindelijk door de Oranjesluizen gegaan en zijn over het IJ gevaren
in de richting van de Houtmankade. Dit is alweer het einde van deze video nummer 13. En ik hoop dat jullie er even zo goed weer van genoten hebben. Het zijn natuurlijk niet zulke spectaculaire beelden als in het buitenland, in Scandinavië. Maar ons landje is uiteindelijk toch ook mooi. En het IJsselmeer is toch ook wel een wispelturig meertje. Dan kan je toch best wel wat klapjes krijgen. Maar goed, we hebben het alweer tot een goed einde gebracht. We zijn afgemeerd aan de Houtmankade in Amsterdam. En wachten nu tot vannacht 2 uur, wanneer we en konvooi door het Amsterdam heen gaan varen. Om uit te komen net voorbij Schiphol. En er komt hierna nog één laatste video. Dat is dan de video vanaf Staande Mast Amsterdam tot en met Leiden, 3 oktoberfeesten en uiteindelijk aankomst in Sassenheim. Bedankt voor het kijken en vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Dankjewel.